We staan hier aan de Voorstraat 14 Anton in Spijkenisse. En achter mij het huis en de winkel van de familie Levy. 5 leden van de familie die in 1942 op 28 oktober zijn afgevoerd en nooit meer zijn teruggekomen. Zoon en vader, Sally en Charles, en 3 vrouwen. Inwonende tante Adriana, Ellie van 10 jaar en Mina, de moeder van Charles, Ellie, zijn ergens in Midden-Europa om het leven gebracht. Zij hebben zich letterlijk en figuurlijk dood moeten werken voor de Duitse bezetter, voor de nazi's. En waarom staan we hier in Spijkenisse? Het gaat om Max, de hond, trouwe hond. Die was erbij toen de hele familie werd afgevoerd. Via loods 24, Westerbork, naar Sobibor, Auschwitz. En daar zijn de dames direct bij aankomst vergast. Verschrikkelijke gebeurtenis. En dat speelt 80 jaar na dato nog steeds. Door de hoofden van de oude Spijkenissenaren en eigenlijk van een ieder. Want 102.000, meer dan 102.000 Joodse medeburgers zijn in die periode afgevoerd. En grotendeels om het leven gebracht. En Max, de hond, lag hier te wachten tot zijn baasjes terug zouden komen. Maar ze kwamen niet meer terug. Nooit meer. En Max is het symbool geworden van verdrukking. Maar ook van verzet. Van overleving en van dood. Max, de trouwe herdershond die hier lag te wachten, komt terug. Op 27 oktober van dit jaar ligt Max hier wederom te wachten. En we gaan praten met Tineke Nussink, de beeldhouwer die Max tot leven gaat brengen. Naast mij Tineke Nussink, de beeldende kunstenaar. En aan jou niet alleen de eer en de opdracht en het verzoek, maar ook de wens om van dit blok een Max te maken. Inmiddels 2 weken aan de slag en nog steeds met het piepschuim, wat keihard is. Je zou denken van nou, dat is broos, zacht materiaal. Maar dat moet helemaal gaan via de mal die jij hebt getekend, maar die je ook in je hoofd hebt. Want uiteindelijk, beste mensen, moet dit Max gaan worden. Op 28 oktober 2022 ligt Max aan de Voorstraat 14 Anton bij de voormalige slagerij te wachten op zijn baasjes die helaas nooit meer terug gaan komen. Wat heb je in je hoofd? Ik wil uit dit blok natuurlijk een basisvorm gaan zagen waar ik later op ga boetseren. Dus er moet nog heel veel af. Ja, want ik begrijp dat dit eigenlijk min of meer de ingewanden zijn van Max, de binnenkant. Denk het even zo, visualiseer het voor jezelf. Je hebt een herder, maar die is dus helemaal kaal geschoren. Ja. Dat is de bedoeling. Dus alleen zijn velletje en zijn geraamte, dat moet ik dadelijk hebben. En dan ga ik daarop boetseren. Nou, we halen Max er even bij, mini Max. Want dan maakt het ook allemaal een klein beetje duidelijker voor de kijkers van Botlek TV. Hier hebben we Max. Deze heb jij ook zelf vervaardigd. Dit is ongeveer de Max zoals de mensen hem hebben gekend, die hier in Spijkenisse hebben gewoond voor de oorlog en tijdens de oorlog tot 1942. Een waakse Duitse herder, maar zo lief als men zijn kan. En achtergebleven terwijl zijn baasjes zijn afgevoerd met de trein via Westerbork naar Sobibor en Midden-Europa en nooit meer zijn teruggekomen. Max, het symbool van verbinding, van verbroedering. En ja, dat we eigenlijk allemaal, zodra we Max zien, weten van het mag nooit meer gebeuren. Dit is Max. Levensgroot. Levensgroot of hondsgroot, het is maar net hoe je dat bekijkt, in de Voorstraat 14 Anton in Spijkenisse. Ja, als ik nou zo eens kijk, het is net Twin Towers, maar dan met 1 toren. Het lijkt nog niet op een hond, maar jij hebt er geloof in, hè? Ja, er moet gewoon nog heel veel af van het blok, maar langzaam begint het wel vorm te krijgen. Ik geef dat ook met lijnen aan. Hij is nu nog te breed en iets te lang. En er moet nog een stuk op voor de kop. Die kan ik dan in de juiste richting draaien. Maar ik wil eerst dat dit goed in vorm is en dan ga ik hier weer mee verder. Dit is bijna een levenswerk.
Maar je hebt er geen levende tijd voor. Je hebt er maar 10 maanden de tijd voor. Ga je het redden? Nou ja, ik doe mijn uiterste best. Ik hoop het wel. Tieneke, afgelopen weken ben je druk bezig geweest. Max wordt mogelijk gemaakt. Max krijgt ook vorm. Ja, zijn kop zit er nog niet op, zijn staart zit er nog niet op, zijn poten zitten er nog niet aan. Maar Max heeft rondingen gekregen uit dat grote blok EPS. Piepschuim is langzaam maar zeker iets zichtbaars geworden. Ja, klopt. Je hebt hard je best gedaan. Ja, ik heb hard doorgewerkt. Want je bent begonnen met stukken eraf te halen. Ik zie jou hier nog met een masker op, met een overal aan, bril op, veiligheidsbril, met zo'n grote elektrische zaag. En nu wordt het zo langzamerhand toch weer kleine beiteltjes en met souplesse de dingen erin nou, te brengen. Ik kan nog wel even wat grover te werk, hoor. Grover te werk, ja. Hij heeft nog een beetje dikke nek. Ja, de nek, daar moet nog aardig wat vanaf. En ik wil eerst dan de schouders en de borst gaan vormgeven. En dan werk ik zo naar achteren toe. De staart is een los onderdeel, dus dat zal wel een van de laatste dingen gaan worden. Als dit nu zo aardig in vorm is, dan ga ik hier bovenop nog een stuk EPS lijmen voor de kop. Die wil ik dan ook in vorm hebben. En dan ga ik de poten uitwerken en de staart. U bent het inmiddels al van ons gewend. Eens in de zoveel tijd geven we een update over de making of Max. En hier ligt Max. Hij is in het zonnetje gezet, letterlijk en figuurlijk. Want hij is wat donkerder als de alle andere keren dat u Max heeft gezien. Toen bestond hij nog helemaal louter uit dat EPS, dat keiharde materiaal waar Tieneke Nussink heel lang op heeft moeten werken. Met beitels, met hamers, met elektrische zagen. En langzaam maar zeker komt er echt vorm in Max. We zijn er nog lang niet. Tieneke nogal helemaal niet. Die is hier bijna dagelijks bezig en het is een helve job. Maar ze doet niet alleen haar best. Het gaat ook, wat dat betreft, gaat het ook hartstikke goed. Maar Tieneke, hoeveel uren heb je er inmiddels al niet in zitten? Nou, vanaf januari, zeg maar 4 middagen in de week. Dus 4 weken, maal inmiddels 5 maanden. Zit in de 5e maand, 4e maand eigenlijk. Je hebt er al 100 uren in zitten. Ja, daarvoor heb ik natuurlijk al een schaalmodel gemaakt. Daar ben ik ook een aantal uren mee bezig geweest. Het is niet alleen een levend atelier waar mensen zo voor de ramen kunnen kijken. Zo van wat gebeurt er allemaal? Eens in zoveel tijd hier binnen kunnen komen. Maar het is ook een levende hond eigenlijk. Want elke keer als we hier komen, dan is er weer wat veranderd aan Max. Ik zie zelf dat hij nu al een prototype oogjes heeft. Dat je al een beeld hebt van hoe zijn oren moeten gaan staan. Het is niet alleen maar beeldhouden, boetseren. Maar het is ook een hele studie. Word je niet langzamerhand een soort kinologe? Het is een hele studie, ja. Je moet weten hoe de anatomie van honden is. En aangezien er heel veel verschillende rassen zijn, heb je dus heel veel verschillende maten. En de opbouw van het geraamte is natuurlijk hetzelfde. Maar de verhoudingen die zijn vaak anders. Als ik het haar had gehad van Hans Klok en jij was mijn charmante assistente, ja, dan hadden we hier natuurlijk een onthulling gehad met rook en vuur en vlammende gebeurtenissen. Maar wat hierachter staat, dat is natuurlijk ook wel heel interessant. Want voor degenen die nog nooit hebben gekeken, Tieneke Nussink, de beeldhouwster hier uit Spijkenisse, bekend door het hele land, maar nu steeds meer bekend van Maak Max Mogelijk, oftewel de Making of Max. Wie is Max? Daar gaat hij. Daar gaat hij. Inmiddels ben je aan het, ja, ik zeg maar even plat, boetseren. Ja, boetseren met was, is het niet? Met was, boetseerwas. Speciale was is dat, ja. En wat is daar speciaal aan? Ja, je hebt boetseerwas, je hebt penningwas, sorry, je hebt gietwas. Dat heeft te maken met de hardheden van de wassoorten. En dit is relatief zacht.
dat leg ik dan nog extra onder een lamp, zodat het nog wat zachter wordt. Dan kan ik het goed kneden. Maar dit is eigenlijk al de huid van Max. Die gaat dadelijk letterlijk en figuurlijk de oven in. Bronsgieterij. En wat eruit komt, is eigenlijk zijn buitenkant, zijn vacht. Ja. Dit wordt dan zeg maar uiteindelijk het origineel. De waslaag is bijna geheel gekomen op de romp. Alleen de kop, die ziet nog wat witjes. Is die geschrokken toen ik binnenkwam, Tineke, of hoort dat zo? Die kop, daar ga ik binnenkort aan beginnen. Tenminste, ik ben er al tig keren aan bezig geweest. Elke keer schaaf ik er weer plakjes af. En dat is dan wel het voordeel van dit spul. Alleen, hij zit nog steeds los. Dat heb ik ook bewust gedaan, tot het allerlaatste moment. Want als hij dan, zeg maar, dit is de basisvorm. Als die vorm dan helemaal, zeg maar, naar mijn zin is, dan kan ik hierop gaan boetseren. Ja. Maar daar wacht ik nu nog even mee. Want als ik er nog wat af moet halen, want ik ga toch weer dit weekend of anders begin volgende week even naar echte herders kijken. Van hoe zit die plastiek exact in elkaar. En dan zet ik hem definitief vast en dan ga ik hem ook met was weer boetseren. Tien, dit bosje bloemen staat in geen enkele verhouding tot datgene wat je tot het heden hebt gedaan. Dit zou een veel groter boeket moeten zijn die hier niet in past. Vooralsnog sta jij hier 3-4 dagen per week in de weekenden en niet alleen een bier te drinken. Laat dat duidelijk zijn, zeker voor de kijkers van Botlek TV. Krijg je gelijk een naam. Ja, daarom dan krijg je zo'n naam. Hè, maar vooral voor je inzet van de afgelopen tijd en wat je nog gaat doen. Het is in ieder geval onze huldeblijk aan jou dat we verschrikkelijk blij met jou zijn. Max, prima, maar die zal zichzelf wel verder voorstellen aan de samenleving. Maar jij, ja, Max blijft, jij gaat weg op een gegeven moment, ik ga weg. En dat is het mooie, dan blijft het verhaal altijd overeind. Over 100 jaar, 150 jaar, tenzij de koperprijs zo hoog was, de bronsprijs zo hoog is, dat er misschien iemand langs kon met ijzer zaten, dat weet ik niet. Maar dat gaat niet gebeuren. Alsjeblieft. Nee, dat niet. Kijk eens van Botlek TV. Goedemiddag, goedenavond, goedemiddag. Afhankelijk van wanneer u kijkt. We zijn alvast begonnen, u heeft het gehoord. Melanie van Murray's en hier Tineke. Tineke Nusink, inmiddels internationaal vermaard beeldende kunstenaar. Max, die wordt zo meteen door Roel van Deursen prachtig wel even in beeld gebracht. Komt eraan. We hebben het beloofd 2,5 jaar geleden. We hebben het gezegd. Het is eigenlijk allemaal de schuld van de man die net weg is gereden, Henk de Haan. Ja. De oud-rector van de Angels Merula, die had gedacht dat ik het verhaal wel zou vertellen van Max de Hond en de familie Leven. Ik zeg, Henk, dat kan ik niet. Dat ga ik niet doen. Dat doet Max. Welke Max? Zeg, de hond. En toen zei hij, die is al 80 jaar dood. Ik zeg, dat weet ik. Maar we brengen hem tot leven. En dat is gelukt. Dankzij Tineke Nusink. Kijk nou eens wie ernaast me staat. Jan Slachter, directeur van Omroep Max. Meneer Slachter, Max, wat komt u hier doen? Nou, we hebben een televisieprogramma, het heet Max Maakt Mogelijk. En ik zit in het comité van aanbeveling, omdat Max een beeld moet krijgen. Het hele verhaal, dat heeft ons aangegrepen. En daar maken wij nu een reportage over in ons programma Max Maakt Mogelijk. We vinden dat het verhaal moet worden doorverteld wat de familie Levi is overkomen. Dat vinden we zo belangrijk dat kinderen en tot in lengte van dagen het verhaal te horen krijgen dat dit nooit meer mag gebeuren. Die hond staat symbool voor dat hij achtergelaten is toen de familie Levi werd afgevoerd. En dat verhaal willen we doorvertellen. Dat is erg belangrijk in deze tijd waar bijvoorbeeld nu een oorlog is in Oekraïne en over heel de wereld zijn er oorlogen. En dat ondersteunen wij via de stichting Max Maakt Mogelijk. De mannen hierachter van gemeentewerken, van de firma aannemersbedrijf Willemsen en vele anderen zijn nu bezig om sleuven te graven. Om te kijken, kabels en leidingen in de grond. Kan dat allemaal? Want er moet een sokkel van meer dan 1000 kilo moet daar op worden gezet. En dat moet natuurlijk
min of meer een beetje hufteproef zijn, maar ook kindvriendelijk. Want bovenop die sokkel komt Max. Na 80 jaar, precies 80 jaar later, mag Max eindelijk wel eens op een voetstuk gezet worden. Max, de trouwe hond die achterbleef terwijl zijn baasjes weg werden gevoerd en nooit meer zijn teruggekomen. Max, is die ook een beetje jullie hond geworden? Ja. Heeft ons hart gestolen. Dat zijn de enige woorden die ik aan wil geven. Ja, je wordt er emotioneel van. Klopt. En dat is wel mooi. En heel veel mensen zijn er inmiddels, hebben de emoties bij. Klopt. Ja, ik wil je niet voor een verdomme feit zetten, maar waar komt dat vandaan? Het gevoel en de kennis en de kunde van hoeveel leed mensen is aangedaan in die periode, die zwarte periode. Hoeveel leed er momenteel wordt aangedaan aan de mensen in de Oekraïne. Her der overal op de wereld. Vreselijk. Volgende week woensdagochtend gaan we de hond Max in brons ophalen in de bronsgieterij in Waardenburg, Steilaard. En wij zijn er, Joop en ik zijn er van de week geweest. En men was drukdoende met het lassen van de verschillende stukken. Zo'n hond kan niet in één keer gegoten worden, dat wordt in delen. Dus de poten, de romp en de kop worden apart gegoten. Maar Hans Steilaard was drukdoende met het in elkaar lassen van de delen. Waarvan je straks totaal niets meer ziet van de lasnaden. Ik ga u geen goedemiddag zeggen, want dat is voorbehouden aan de presentatrice van de hele middag. Een hele bijzondere middag, maar ik zal het kort houden in die vorm dat ik alleen maar wat huishoudelijke mededelingen wil doen. Straks, na afloop, dan wil iedereen natuurlijk het beeld zien van Max. Daar geven we u de gelegenheid voor, dus blijf gewoon eventjes hier nog lekker rondlopen. Dat vinden de mensen van Omroep Max, vinden dat ook heel erg prettig. En Botlek TV is aanwezig, Spieken, Rijnmond. Maar vooral de mensen van Max willen dadelijk nog wat mensen zo uit het publiek plukken om nog een kort interview te hebben. Dames en heren, dan gaan we aftellen. Met z'n allen. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. En daar is Max. In levende bronzen lijven. Ja, u zegt? Schitterend, zeg ik gelijk. Ja, heel mooi. Heel mooi. Is het een beetje wat u ervan verwacht had? Nou, ik heb stiekem al af en toe komen wezen kijken. Ook bij de making-of, zullen we maar zeggen. Dus ik had wel hoge verwachtingen, maar die worden wel waargemaakt. En het is ja, gewoon schitterend dat we in onze gemeente zo'n beeld hebben wat herdenkt aan die vreselijke dingen, om dat in ieder geval nooit meer te doen. Dankjewel. Nog even. Max wordt nu op de foto gezet en u mag straks ook allemaal met Max op de foto. Meneer De Haan, dit is hem dan na zoveel jaar. Hij huilt. En dat moet blijven herinneren. Dat nooit meer. Dank u wel.